Hoe lang zit je nou eigenlijk al in het vak, Ronnie? Nou, je bedoelt niet dat de periode dat ik bij mijn ex-schoonouders achter de bar zong in Nieuwkoop, denk ik. Want dan heb ik het echt over 20 jaar geleden. En toen is het langzamerhand... vanaf 1995 was met de Johnny's Dansje de hele gemeente stonden we op 5 in de top 50 was het toen, denk ik nog mega top 50. Tot die tijd was het, zal ik maar zeggen, her en der. En vanaf 1995 was het eigenlijk, het ging maar door. Dus, en nu is het al 2011. Dus als ik in de spiegel kijk, dan denk ik nog een wonder dat ik nog niet grijzer ben. Wat veranderd is dat ik tegenwoordig, en dat betreur ik ten zeerste, maar dat je toch hoort dat bepaalde zaken waar je ooit hebt gespeeld en 1 keer, 2 keer, 3 keer, dat die in 1 keer er niet meer zijn. Dus we zitten toch in een andere tijd, zal ik maar zeggen. Gelukkig komt daar van allerlei andere dingen, komen daar weer voor terug. En eigenlijk zal het ook altijd zo zijn, weet je wel. De ene keer zeggen ze, de dinosaurus is uitgestorven, maar dan hebben ze wel weer op de zeebodem weer een andere diertje ontdekt. Dus zo gaat het in de loop in de evolutie, zo gaat het. Dus zo is er altijd iets aan het veranderen. Kijk, vorige week zei ik nog, die is van mijn ex geweest, dan gaf ik er een BH'tje. En nu zal ik maar zeggen, nou krijgt ze de slip. En die is zo schoon ook.